De serie rood boven de 30 euro. Dus zeg maar de grote, bijzondere rode wijnen. En met ook echt bijzondere winnaars, moet ik zeggen. De winnaar is Cavallotto Barolo Brico Boschis 2016. Net als bij de categorie van 20 tot 30 euro ook een Nebbiolo wijn. Maar dan de echte Barolo in dit geval. Ja, en dan zie je toch wat de kracht is van mooie Barolo, van mooie Nebbiolo wijnen. Ja. Deze cru Brico Boschis is een cru van 20 hectare die bijna helemaal in bezit is van Cavallotto. Ja. En daar maken ze een heerlijke, elegante, rijke en rijpe, krachtige Barolo van. Ja. Mooi in balans, mooie tannine. Het is een schitterende plek, hè? Het is een schitterend soort natuurlijk amfitheater met de agenda bovenop. Een klassieke situatie. Ja, echt zo'n Barolo terroir waar de mooiste wijnen vandaan komen. En dan heb je echt, krijg je een schitterend glas wijn. Goed te bewaren. 2016 is natuurlijk ook een heel goed jaar in Barolo met echte bewaarwijnen. Ja. Dus, maar nu al lekker eigenlijk om te drinken. Want dat is het verschil met Barolo van vroeger, denk ik. Dat Absoluut. Je nu niet meer zulke hele rustieke, harde wijnen hebt. Maar dat de moderne Barolo ook al drinkbaar is bij een mooi stuk vlees of bij een goed gerecht. Komt het natuurlijk fantastisch tot zijn recht. Dan heb je er een prachtige wijn aan. De tweede plek, wederom een wijn van het huis Jolivet. Die bij de witte wijnen ook al bij de winnaars behoorde. Saint-Joseph. En op de derde plek Sarcondé Three Pines Cabernet Sauvignon uit Stellenbosch. Ja. Prachtige wijn. Jonkershoek is volgens José Condé de plek voor goede Cabernet Sauvignon in Zuid-Afrika. En met deze wijn bewijst hij dat het inderdaad tot de top behoort. Ja. Dus, heel gaaf. Geweldige wijnen. Barolo Brico Boschis, geïmporteerd door de Wijnengel. En in de categorie boven de 30 euro een terechte winnaar.